Met deze zaklantaarn kun je kiezen wat je wil gaan doen. Als je de zaklantaarn op mij richt, kun je in mijn kamer komen en het verhaal beluisteren. Samen vinden we vast allemaal hele leuke dingen. Als je op de uil klikt, dan wordt het verhaal helemaal voorgelezen. Als je op de bal klikt, dan kun je de spelletjes die je alles gedaan hebt opnieuw spelen. Als je op de brievenbus klikt, kun je kiezen naar welke bladzijde van het verhaal je wil kijken. De vogel op de schoorsteen vertelt je wie dit spel heeft gemaakt. Vreemde types hoor. Om te stoppen klik je op de kat in de vuilnisbak. Nachts droomde Jeroen over een blauw droomspook. Het droomspook had rode ogen en scherpe, gekromde horens. Jeroen probeerde weg te rennen, maar het droomspook volgde hem overal. In zijn droom rende Jeroen van zijn huis naar het strand. Maar het droomspook volgde hem en zijn schaduw viel op Jeroen. Er waren veel mensen op het strand. Maar de schaduw van het droomspook viel alleen op Jeroen. Jeroen riep naar de mensen dat ze hem moesten helpen. Maar niemand leek hem te kunnen horen. Jeroen schreeuwde. Plotseling was hij terug in zijn kamer. Zijn vader zat op zijn bed en troostte hem. Papa, waarom volgt het droomspook mij steeds? Ik wil niet dat hij in mijn dromen komt. Hij maakt me bang, papa. Maak je geen zorgen, Jeroen. Alles komt in orde. Ik zal je helpen. Morgen bedenken we iets om het blauwe droomspook te vangen. Jeroen, droomspoken zijn niet echt, zei zijn vader tegen hem toen ze de volgende ochtend naar school reden. Maar papa, in mijn droom is die heel echt. Zie jij hem dan niet? Nee, ik kan niet in jouw dromen kijken. Iedereen heeft zijn eigen dromen. Die avond maakte Jeroens vader een kleine tent van lakens met een bezemsteel in het midden. Hij maakte een touw vast aan de bezemsteel en gaf het touw aan Jeroen. Jeroen, luister goed. Als het droomspook in je droom komt, trek je aan het touw. De bezemsteel valt dan om, de tent zakt in elkaar en het droomspook is gevangen. Roep me, dan zorgen we samen dat hij voor eens en voor altijd zal verdwijnen. Jeroens vader tekende pijlen op de tent om het droomspook naar Jeroen te sturen. En natuurlijk naar de val. Hou deze zaklantaarn maar bij je, Jeroen. Daarmee kun je het spook zien. Midden in de nacht, op weg naar Jeroens droom, loopt het blauwe droomspook de tent binnen. Jeroen hoort het droomspook dichterbij komen en trekt zo hard als hij kan aan het touw. Plotseling klinkt er een hard geluid. De bezemsteel is gevallen. De lakens zijn naar beneden gevallen en dus moet er iets onder de lakens gevangen zitten. Jeroen deed de zaklantaarn aan en keek bang naar de witte lakens. Hij vond het eng en wilde zijn vader roepen. Maar toen keek
keek Jeroen nog eens goed naar het laken. Hij wist niet wat eronder zat, maar het was wel heel, heel klein. Veel kleiner dan hij zelf was. Alsjeblieft, doe de zaklantaarn uit. Ik heb een hekel aan fel licht. Ik roep mijn vader meteen. Je vader kan me niet zien. Alleen jij kunt me zien. Alsjeblieft, schijn niet meer op mij met je zaklantaarn. Ik zal je niets doen. Alsjeblieft, schijn niet op mij met je zaklantaarn, smeekte het droomspook. Ik heb een hekel aan fel licht. Maar Jeroen vond het toch nog wel eng. Dus hij deed de zaklantaarn niet uit. Het droomspook zat heel stil. Van dichtbij zag hij er eigenlijk best zielig uit. Ik zal niets doen. Jeroen scheen niet langer op het droomspook. Het droomspook werd wat rustiger en zei tegen zichzelf... Oh, ik schaam me zo dat ik me heb laten vangen. Hij leek een beetje in de war en ook wel een beetje bang. Ik schaam me heel erg. Als ik de enige ben die je kan zien, wat zou er dan gebeuren als ik niet over je droom? Dan zou ik hier helemaal niet zijn. Ik ben alleen hier als je over mij droomt. En net zo lang als de droom duurt. Maar waarom ga jij dan niet eens naar de droom van iemand anders? Dat kan ik niet. Ik ben jouw droomspook. Thuis noemen ze mij zelfs Jeroen 2, naar jou. Oh? En daarom volg je me overal als ik droom? Ja, want ik was bang dat je mij zou vergeten. Jeroen dacht diep na en zei niets. Hij wist dat iedereen in huis in diepe slaap was. Maar hij was niet bang. Als je wil dat ik over je droom, dan moet je wel een eind bij me vandaan blijven staan, zodat ik niet in je schaduw kom. Waar ongeveer moet ik dan gaan staan? Nou, ga maar een klein beetje opzij staan. Want als ik je hele lijf zie met die kromme horens en je rode ogen, word ik bang. Als ik maar een klein stukje van je zie, mag je blijven. Misschien wen ik dan zelfs wel aan je. Word je dan niet steeds schreeuwend wakker? En mag ik dan wat langer blijven? Alleen als je doet wat ik zeg. Goed, maar kun je dan ook eens dromen van leuke plaatsen? De dierentuin bijvoorbeeld. Je bent nog nooit met me naar de dierentuin geweest. Of wat dacht je van de brandweerkazerne? Of de supermarkt? Jeroen hielp het droomspook om uit de lakens los te komen. Jeroen 2 stond op en maakte een paar moeilijke sprongen en bewegingen om te laten zien hoe sterk hij wel was. Hij wilde ook dat Jeroen zag dat hij het helemaal niet erg had gevonden om gevangen te worden. Het droomspook sprong hoog in de lucht en verdween. Jeroen deed de zaklantaarn uit en ging in zijn bed liggen. Hij dacht na over wat er was gebeurd en al gauw viel hij in slaap. De volgende morgen kwam Jeroens vader binnen om Jeroen wakker te maken. Hij keek verrast naar de bezemsteel en de lakens die verfrommeld op de vloer lagen. Jeroen, kijk eens wat er met de val is gebeurd. Jeroen vertelde zijn vader wat er 's nachts was gebeurd. Zijn vader bekeek de lakens van de tent en vond een paar donkerblauwe vlekjes. Is dit van het droomspook, Jeroen? Ja, de kleur kwam er zomaar vanaf. En weet je, papa, hij was helemaal niet zo eng. Jeroen en zijn vader lachten. Ze staken hun hoofden bij elkaar en riepen... Ik help jou en jij helpt mij. En zo is het! Nachts droomde Jeroen over een